De replica van het schip van Willem Barends, de Witte Zwaan in Haans, had 2 masten. Van de midden binnen ze op het schip pleetst. Zakken. Ja, Het pleetsen van de mast komt krekt. De fokkenmast die we nu gaan plaatsen, die moet 3 graden naar voren hellen. En dat luistert allemaal heel erg nauw. En gelukkig is met de grote mast alles goed gegaan. Vlag van de provincie wappert in top. Kan niet mooier. Het werk is na 28.000 hoeren beurligjen nog lang net al. We hebben nog 2000 uur te gaan. We hebben voor de tuigage 4,8 kilometer touwwerk nodig. En er komt 244 vierkante meter zeil op. En langs dat zeil komt een touwtje, het zogenaamde lijkentouw. Dat is 2,3 kilometer lang. En dat wordt met de hand ook aan het zeil genaaid. Er komt ik nog een tredde mast achterop. Ik weet zien of er wel genoeg leerdballast in het schip leidt. We hebben 15.000 kilo lood, daar hadden we er al ingeladen. We hebben er net 5.000 kilo lood bij gedaan. Dat is lood wat uit een wrak komt en een tweede leven krijgt, gestempeld met 1746. Dus we hebben nu 20.000 kilo en we hadden berekend ongeveer 22.000. En als de masten erop staan, dan kan je een beetje kijken van hoe is het met de stabiliteit en is dat goed, kunnen we daar goed mee varen. En dan gaan we oefenen eerst op het IJsselmeer, omdat je daar geen stroom hebt. En dan kan je rustig kijken van is alles goed. En dan kunnen we er nog wat lood bij doen als dat nodig is.